Wat ik zit te denken, ik weet dat heel veel mensen dit ook gaan herkennen. Had je vroeger een beste vriendin of zo? Of ja, maakt niet uit wanneer. Hebben jullie een issue? Jullie hebben geen contact meer met elkaar. Je hoort niks meer van elkaar jarenlang. Ik vraag me altijd af. Wat als? Heel veel dingen geprobeerd. Ik heb mensen uit het verleden in mijn leven gelaten en toen werkte dat niet. Ik heb die weer uit mijn leven gelaten, die werkt niet. En nu wil ik observeren, toch? Maar soms denk ik was toen niet de genie wat ik nu ben. Totaal niet. Alleen maar overlevingsmechanismes had ik. Die persoon waarschijnlijk ook. Ik denk wel eens aan personen uit mijn verleden. We hebben elkaar pijn gedaan. Ik vraag me af hoe het met die persoon gaat. Als ik eenmaal iemand in mijn leven heb gelaten. Oh, was je toxic? Diegene die mij het meest pijn heeft gedaan in de wereld. Diegene is toxic. Hoe zou het met die persoon gaan? Ik kan me nu voorstellen. Kijk, diegene heeft me pijn gedaan. En ik ben gaan helen. Verdriet is een plekje gekregen. Is not the better of flesh and blood. Zo, weet je? Ik zie het gewoon als dat. Daardoor kan ik het loslaten. Dan kan ik het naast me neerleggen. Of niet naast me neerleggen, want ik heb die persoon echt vergeven. Gewoon. Want het geeft mij ook rust om te weten, weet je? Je hebt ook zoveel dingen meegemaakt. Je hebt heel veel pijn gedaan. Je handelde uit jouw impulsen, uit jouw angst of paniekgevoel. En niet dat dat goed praat, helemaal niet. Want ik kan iemands gedrag begrijpen, maar nog steeds fout keuren. Want ik keur nog steeds dat daad fout. En ik denk ook niet dat ik diegene ooit weer echt volledig ga kunnen vertrouwen. Maar dat hoeft ook niet, weet je? Maar ik vind het zonde soms, als ik op straat loop. Dan zie ik mensen die ik ken, maar toen dacht ik, oh ja, we praten niet meer, hè? Terwijl ik er eigenlijk wilde groeten, of hij hem wilde groeten. Dat dacht ik, zo jammer eigenlijk. Misschien moesten we gewoon even een tijdje uit elkaar gaan. Ik moest helen, jij moest helen. Nu we allebei geheeld zijn, misschien vinden we elkaar weer. Maar om dan die stap te zetten van, weet je, hoe gaat het met je? Ik zou het wel durven en doen, als ik in een ander stadium van mijn leven ben. Maar het is gewoon jammer. Ik besef gewoon hoe jammer dat is eigenlijk. Zo jammer. Ik had niet gedacht dat ik ooit iemand echt kon vergeven. En het voelt zo relieving gewoon. En daarom maakt het ook niet uit wat mensen daarna van me denken, weet je wel? En daarna voel ik ook van wanneer mensen mij niet willen vergeven, dan denk ik, oké, dan is nu niet de tijd. Maar ik heb er wel spijt van de dingen die ik heb gedaan. En dat heb ik altijd laten weten. Dus meer kan ik daar niet meer doen. Maar ik weet nu wel zeker dat van mijn kant, zoals in de Bijbel staat, met iedereen vrede heb. Zelfs die mensen die mij hebben uitgestoten, toen ik geen getuige meer wilde worden, en me nu gewoon voorbij lopen. Als ik dood neerval, ook gewoon over me heen stappen. Geen probleem. Ik heb jullie vergeven. Want ik heb een leuke tijd met jullie gehad. En de laatste tijd denk ik aan die leuke dingen. Dan denk ik, wauw, dat was echt leuk. Ze hebben me echt aangemoedigd, ze hebben me echt beschermd toen de tijd. Ze hebben me geholpen met mijn huis en mijn vloer gelegd. Ze hadden nooit van mijn leven vergeten. Ik ben altijd dankbaar daarvoor. En ik hoop dat mensen beseffen, ook al spreken we elkaar niet meer. Wanneer ik aan jou denk ik aan de leuke dingen. Want ik wil geen negatieve energie meer in mijn leven. Ik doe mijn best om dat jou te kunnen vergeven, dus ik heb het je ook vergeven. Ik zeg niet dat we matties weer worden, dat zeg ik niet. Het zou jammer zijn als we elkaar niet hallo en doei kunnen zeggen, of hoe gaat het? Of ik zie je hebt het moeilijk, we komen elkaar tegen in de metro, whatever. Naast je zit en ik vraag even, maar hoe gaat het echt met je, dat je hart lucht? Ook al doen we er daarna niks meer mee, maar dat het kan, is zonde. Het is gewoon balen zonde dat het leven zo loopt. Ja.